Dit is het boek dat de leesclub de Aaroene dagen op haar nachtkostje lezen hier. Het leven van een oor van Jetske Bilker. Jetske Bilker schreeuwt zo'n 81. Romans, verhalenbundels, docht vertaalwerk en is literair recensent. In 2004 schreeuwde zij het Frieske Boekenweekgeschenk. Het leven van een oor is de derde roman van Bilker. Een roman over legers en de weerhiet. De menings van uw lezers verschillen nogal. Nou, ik vond het wel een mooi boek. Ik vond het een echt vrouwelijk boek. Een beetje vrouwelijk gejeuzel. Ik had het idee dat het een boek is voor mannen en vrouwen. Ja, ik vond het wel een dreig boek. Ik heb wel steeds het gevoel van hoe gaat het eindigen met deze mensen. Dus in die zin houdt het me wel bezig. Je kon het net aan de kant lezen van het boeit me net. Ik wil wel weten hoe het ouder. Het leven van een oor verhelt over een stel dat hij ljouwert wennet. Johan en Matsje. Johan schreeuwt aan een proefschrift dat een misslaagje vol. En dat hij op een dag de operasjongeres Jonsje Dauma moet, besluit hij een biografie over haar te schreeuwen. En die kar die had een protte invloed op zowel zijn leven als dat van Matsje, zijn vriendinnen. Nou, de relatie eigenlijk wel. En dat ze er net over, nou ja, ze gaan beide hun eigen gang, ze hebben beide hun eigen dingen. Maatje werkt het heel hut, Johan die werkt het op zijn manier ik heel hut. Maar er komt hem niks uit handen. En ze denken heel veel over Noor, maar ze praten er net over. Ja, en dan gaat dat dus mis. Het is een vrij korte tijd waar het in verteld wordt, maar het had wel een heel soort invloed. Meestal zit in een bepaalde tijd van hun leven en daar wordt een bepaalde kar in maken. En die kar die wordt beïnvloeden, vaak door een oor. Ja, toen komt je en daar wraksel je mee en dan ga je weer een andere kant uit. En ja, zorg om je heen, dat gebeurt bijna overal en iedereen. Ze haar gelijk. Het is een boek dat over een heel soort dingen gaat, maar het beginthema, mijn basisthema, dat we kun je een oor kennen leren. Nou, dat is heel moeilijk. Kun je een oor kennen leren als je zijn diepste gedachten kennen. Toen dacht ik, nou ja, diepste gedachten, dat is dan een dagboek. Nou, dan had je de vraag van, schreeuwt iemand zijn diepste gedachten in een dagboek? Ben je eerlijk in een dagboek? Nou, dat komt ik al jaar, komt dat naar voren. Dus dan denk je eerst, gonen, geen mobieltjes. En er zijn wel dingen, dan denk je oké. En toen lees ik op een gegeven moment dat het uit jongetje zo 90 het verhaal kwam. Dus dan kan je het al wel plaatsen. Maar waarom dat is, dat ben ik wel benijd naar. Nou ja, heel praktisch. Ik ben er 10 jaar geleden mee begonnen. En als je dan geen mobiels hebt, dan kan dat al je nog. Maar als je wel mobiels hebt, dan bel je gewoon even naar Matsie. Nou, hier is even een letter. Dus op een gegeven moment hellen de tijd mij het schreeuwen. En dan kun je net meer alles omzetten, want dan wie het zo'n oud boek worden. Het eerste deel wordt schreeuwen uit de eigen van Johan. Ze vertelt waar hij mee bezig is. Hij maakt een proefschrift over een Frieske schroever, Boorte de Vries. Het zijn al verhaaltjes van hoe het mensen bijna langs leven. En Matsje is dus de vrouw van Johan. En op een gegeven moment, het volgende deel, dan wordt uit haar eigen beschreven. En dat vond ik wel heel sterk aan het boek. Dat je dan van 2 mensen de ideeën krijgt over het boek. En ja, wat ze denken over de oor en wat de oor ook doet en hoe die het bedoelt. Dat het er dus miskeert in een relatie. Nou, Jetske Bilker had er voor keers nog een heel soort verhaal op te nemen in haar boek dan. Ze kennen het alles uitdiepje dan. Boven dat schreeuwt ze vrij seppend, even dit, even dat, kwarte haatstikken dan. En die dingen die net al je boppen komen, binnen aan het einde nou al je lieke belangrijk dan. Maar het zwaart er wel voor dat het nou dan wat een brei wordt van verhalen. Dat vind ik het moeilijk eigenlijk aan het hele boek. Dat ik denk van, ja, wij worden nou eigenlijk beschreven. Ze heeft zoveel verschillende levens die zij beschreeuwt. Als je zegt naar Louis Couperus, Dostojevski, dat is natuurlijk maar 100 jaar, maar
Dan ging je zo mee met al die verschillende levens. En dan zit je gewoon lekker een boek te lezen en dan verleer je erin. En eigenlijk wie het ik mijn bedoeling om, ja, ik wil me net vergelijken met Kuperus of Dostojevski, maar om zo'n soort boek te schrijven. Het leven van een oor, ja. Ik weet eigenlijk net dat dit wat het leven van een oor is. Misschien is dit ook wat het leven van Jetske Bilker zelfs. Ik denk dat er een heel soort dingen in vaak komen die ze zelfs, ik wil bij een hoorn had. Een soort plakken komt erin voor, wat ze wennen had, wat ze werken had, wat ze opleiding die je had ik dan. En ja, misschien wil Jetske Bilker middels terug dit boek ik wel haarzelf wat kennen leren. Had er gelijk? Nee, absoluut niet. Nee. Ik had natuurlijk wel inderdaad die plakken, Deventer, Koeik, Grains ken ik en dat is Ljout ken ik. Ik wil dit keer een boek heel goed situeren. Zo van, daar is het. Het leven van mezelf is heel veel zoals het leven van Matje en Johan. En natuurlijk zat Johan en Matje naar de werkelijkheid zeggen. Ik zeg net heel oors naar de dingen. Dat kan haast niet oors. Het is al dezelfde wereld dat we naar zeggen. Dus het binnen vooral mijn observaties. Alleen verschillend uitlijn. Hij lei de hand achter in de nekken, keerde de holle naar de zinnen, vielde de warmte op zijn wangen en voorhollen en dacht, ik zou gelukkig wezen kunnen. En liet de loeden oer hem heen komen. De band van de Bolje-Bartenboeten, die een televisieuitsturing naai zat te jaren. Ze beneemden en waren al eerst mijn vreemde namen, dat er nog nooit van jet hier. Die in een Sita en hij zoks ek, jet die iets in dimter? Ja, rauwheid, koer hem heugen. Maar dat dienen ze net zo vaak. Mem houden er net van als er Sita mij een lasso om mijn nek en naar hem taaloek. Meestal baten ze heite memke onder het waskrek, dat mem een lekker oer hinne hong hier.